Mannen! Mannen, halt, schip! Kom, we hebben de wind mee! Stil! Stil! We gaan naar huis. Ah, eindelijk. Naar huis, naar huis. Wind in de rug, zij gaat vlug. Naar huis, naar huis, naar huis. Body, wat is die zak? Zit er in de zak? Dat zijn mijn zaken. Gaat u niet aan. Nee. Dat is voor mij. Odysseus voelde zijn vaderland nader. Dagen voeren voorbij. Nachtenlang bleven Odysseus ogen open, maar zijn zak bleef dicht. De zak die hij en hij alleen van prins Plot had gekregen. En ook al hadden zijn makkers hem mateloos gesteund in zijn weervaderen, op hun bebaarde kinnebakken zouden zij kloppen, wanneer op het thuisfront de buit werd verdeeld. Odysseus, de dood eerlijke, de man die het allemaal zelf wou doen, en vooral zelf wou opdoen, hield als een bezeten zot zijn ogen op zijn zak gericht. En had geen oog meer voor zijn beste, trouwste, maar ook laatste vrienden. Zou Odysseus nu ook nog zijn laatste vrienden kwijtraken? Niet in het strijdgewoel deze keer, of door een storm, of door een goddelijke overmacht, maar door zijn eigen heigende hebzucht. Maar, oh, daar kreeg Odysseus het plots moe. De zwoele avondzon deed de zonneblinde zinken van zijn zwakke ziel. En hij zakte in een diepe, diepe slaap. Elke vinger een binnendringer. Wat heb ik zonder u? Wat heb ik als ik u niet heb? Wat ben ik zonder u? Zonder uw hete adem in mijn nek. Mis u elke dag. Elk uur, elk verloren moment. Ik mis uw lippen. Ik mis uw vingers. Ik mis uw temperament. Ja, ja, de schrandere. Hij sliep en hij sliep diep. Droomde hij van voorbije avonturen of van het snel naderende thuisfront? Ik mis mijn vent. Vreemd te dromen van een vermoeide vent, maar slapen deed hij. En Bjorn en Metaxa keken elkaar diep in de ogen. En zonder een woord te wisselen, begrepen zij elkaar. En slopen ze zo voorzichtig als men in een sloep sluipen kan naar Odysseus toe. En ontfutselde hem de zak op slinkse wijze. Bjorn al hief de arm van Odysseus op als een volleerde armopheffer. En met Taxa ritste de zak van onder die slapende egoïst als een gespecialiseerde zakwegritser. Snel zouden zij de buit verdelen onder hun drieën. En daarom opende met Taxa het zo verzorgde zakje. Sesam, open u!
Nee, ik weet niet wat we nu zijn. Maar ik weet wel wat we nu niet zijn. Duits! Daar zijn we niet, hè? Maar dat wisten we wel, hè? Ja, dat wisten we al sinds we thuis vertrokken zijn. En dat is nu al meer dan 20 jaar geleden. En wat is er veranderd, hè? Die laatste 20 jaar. Niks. Er is niks veranderd de laatste 20 jaar. En wat hebben we bijgeleerd, hè? Uit de laatste 20 jaar. Dat er niks verandert. En dat er iets bij te leren valt. Uit die laatste 20 jaar. Maar Odie gaat ons toch gewoon op voorhand kunnen zeggen wat er in die zak zat? Ik had helemaal geen zin om u te zeggen op voorhand wat er in die zak zat. Want ik was veel te druk bezig met bijna thuis te zijn. Oh, maar wij waren ook bezig met bijna thuis te zijn, hè? Het leek ons nogal evident, hè, Odie, dat wij drie, de laatste drie, die u 20 jaar dodelijke knoei overleefd hebben, dat wij ook recht hadden op een paar kruimels van uw karige kutbuit. Ah, dus ik krijg de schuld van alles. Ja, wie anders? Ja, wij maken de plannen niet, Odie. Ja, wij verzinnen geen nutteloze heroïsche zelfverheerlijkende klote kwesten. Verzinnen? Maar ik heb helemaal niks verzonnen. Ik ben veel te druk bezig met bijna thuis te zijn. En ik zal ook thuis komen. Ja, ik kom thuis, ja. Met of zonder jullie? Met ons? Ah, maar, dat kan me niet meer schelen. Hoe, dat kan u niet schelen dat wij ook thuis zullen geraken, of wat? Ja, dat zeg ik, ja. Hoe moet er altijd slecht in de mensen naar boven komen? Ik zou het fijn vinden, hoor. He? Dat jullie samen met mij zouden thuis komen, hè. Thuis. Daar in het zalige mix. Maar het kan me niet meer schelen. Je bent getikt. Ja. Ik ben getikt, ja. Ja. En jij bent bang, jij. Ik ben niet bang. Nee, dat is waar. Jij bent te dom om bang te zijn. Wat bedoelt je? Dat bedoel ik dus, hè. Oh, ik weet niet wat je plan is, maar ik hou er niet van, weet je. Jij houdt er niet van, Bjorn. Op Bjorn toch. Jij bang, duf, plezier. Jij houdt hier niet van. Jij haat dit, Bjorn. Jij haat dit. Maar jij bent te dom om dat te beseffen. Waar dat er bij ons, hè, de hersen zitten. Daar zit er bij ons een soort van pap. Odie, ik weet niet wat. Weet je, ik ben moe en ik heb razen over, dus laat me gewoon met rust, oké? Jongen, de honger die jij voelt, hè, dat is helemaal geen honger. Dat is razernij. Jij bent razend, Jorn, razend. Maar je denkt dat het honger is. En in deze uitzichtloze situatie bleef van die blinkende kloekmoedigheid van Odysseus maar bitter weinig over. Hommer, pak eens of ik snij je de keel over, ja? Jorm. Present. Haal uw zwaard eens. Steek mij dood, Bjorn. Kom aan, steek mij dood. Doe het snel, Bjorn. Steek mij dood. Kom, steek mij dood! Maar waarom? Steek mij dood, Bjorn! Waarom, Odie? Leg mij toch eens uit, waarom? Dat slaat toch nergens op. Bjorn, kijk. Ik moet de weg naar huis vinden, ja? He, en daarvoor moet ik sterven. Want ik moet naar de onderwereld, want daar is de blindenziener Theresias. En die zal mij weten uit te leggen hoe dat wij thuis kunnen geraken. Dus steek mij op, Jorn. Kom, steek mij op. Doe het, Jorn. Steek mij op. Doe het. Want die kunnen we niet gewoon sterven van de honger. Hè? Honger. En hij bevestigde zijn aanwezigheid. Och ja, laat maar zitten. Jij vraagt s'nachts nog op een mug op uw arm dood te kloppen. Jij weet niet wat dat is waar verdient. Jij. Kom. Met Taxa. Jawel, generaal. Met Taxa. Ja. Trouwens, soldaat van mij. Ja. Pak uw bijl. En sla mij het hoofd in. Ja, maar dat mocht je niet van mij vragen. Dat kunt je niet van mij vragen, generaal. Metaxa, ik vraag het van u. Pak uw bijl en sla mij het hoofd in. Dat kan ik niet. Trouweloze lafaard. Odysseus. Trouweloze verrader. Odysseus. Scheiterd. Kabouterkrijger. Kom, Metaxa, maar... doe het. Doe het, laat zien dat je een woerselaas hebt. Doe het, sla mij het hoofd in. Doe het. Jawel, generaal. Ja. Verdriet. Juist, je kent daarboven in het heden. En
die dondergrot rusten mensen niet. Ah! Ah! Rusten mensen niet. Ah! Rusten mensen niet. Achilles? Zeg, hoe is dat uw heel? Oh, maar je bent eraan gestorven. Ze hebben daar de pacemaker in gestoken. Ariadne, hoe is het met uw draad? Zijn hem even kwijt? Oedipus, zeg, hoe is het met uw moeder? Prima, ze is in verwachting. Oh, proficiat, en van wie? Van mij! Moeder! Ik heb zoveel keer gedroomd dat ik u zou terugzien. En als ik droomde, wou ik nooit meer wakker worden. Maar nu ik u terugzien, wil ik nooit meer slapen. Want daarvoor is het te laat. Ik ben voor altijd gaan slapen. Moeder, ik ben zo moe. Ik ben zo verdomd moe. En nu dat ik weet dat jij boven niet meer op mij wacht, wil ik hier gewoon een doodslaap sterven. Je moet terug, mijn kleine grote jongen. Ik ben in loop en wacht op u. Daar is Theresias. Hij weet de weg. En nu moet ik gaan. Nu ben ik weg. Nee, moeder. Moeder, nee. Moeder! Moeder! Theresias. Ja, jongen. Wat wilt je van mij? Ik wil hier weg. Ja, ik wil naar huis. Jij komt naar hier om hier te blijven. Nee, ik ben niet naar hier gekomen om hier te blijven. Wie komt, die blijft. Ik kan ook niet kunnen komen. Je bent hier. Je bent hier. Anders, niet anders. Kom. Theresias, ik moet naar huis. En jij, Theresias, jij weet de weg. En weet jij waarom dat jij de weg weet? Nee. Om die aan mij uit te leggen. Het is Zeus. Je stierf uit vrije wil. Vrije wil die eindigt bij de dood. Je dacht een binnenweg te nemen. Maar de binnenweg loopt dood. Daar is niks aan te doen. Ik kan niet de weg beschrijven. De weg die leidt naar huis. Maar ik vrees dat die tot tranen zal leiden. Want jij geraakt nooit meer thuis. Therese, als jij ziet de toekomst, ja? Nee, ik zie niks. Omdat jij weet dat er niks verandert. Niks, behalve jij. Ik zal thuiskomen. In uw hoofd. In uw hoofd. Nee, Theresa, doe het nu. Piet, sta wachten. Kom. Vaar zonder zeilen langs de honingzingende sirenes heen. Vervaard moet je zijn om het gezang. Ze sparen geen. Jij vaart te platter op een goddelijke muur van geile klank. En al wat nog rest van uw lijf is pure stank. Wees op uw hoede voor de woede van de keizer van de zee, want de vloedgolf neemt al wie uw lief is met zich mee. Jij, Odysseus, overleeft al uw vrienden en jij ziet dat alles verandert, maar het rare is, jij niet. Loopt je tegen het lijf van een mooie jonge dame, zet je zo verliefd dat je voor jezelf zult schermen. Nauwse keizernaam en je loopt naar ogen verloren. De man die Nauwse kan weerstaan, die is nog nooit geboren. Dit is de weg die ik probeer te beschrijven. De weg die leidt naar huis. Maar ik weet dat die altijd tot tranen zal leiden, want jij raakt nooit meer thuis. Ik smeek u, Therese, laat me gewoon gaan, ik wil naar huis. Wat is het? Het was een mooie tijd, vol prachtige overmoed. Een prachtige overmoed. Nu mag een eeuwigheid om te berusten. Theresias, wow. Je bent te hard voor een man in nood. Athene, die man is niet in nood. Die man is dood. Ik weet het, blinde lieve man. Maar hij beseft het niet. En ik ben hier om te voorkomen dat hij wegkwijnt van verdriet. Oh. Ik ken hem door en door. Ik volg hem op de voet. En ik moet bekennen dat zijn leven mijn hartslag versnellen doet. Dus al wat ik nu van u vraag, is nog één gesprek met hem. U nog één keer luisteren naar zijn mooie, zachte stem. Ik wil hem stilletjes strelen over zijn zachte, vuile vel. Dan zal ik een kus op de mond en zeg vaarwel. Oh. Athene, godin van de wijsheid, bezint voordat je begint. Ik heb eindelijk geen zin om onbezonnen te zijn. Je onsterfelijkheid verdwijnt wanneer je als God een mens bemint. Ik zal sterven, ik weet het. Maar hij zal leven. Laat ons! Odysseus, kom hier. Luister goed, want ik zeg alles voor de laatste keer. Ik word wild van je wilskracht. Ik word week van je woede.
Ik word. Ik ben. Ik wil. Maar is het normaal dat hij zijn tong beweegt? Lief! Lief! Wat heb je dat gedaan? Wat moest op jongen, wat heb je toch gedaan hebben? Kom aan, vertel! Wel, ik had nog een minuut en ik heb het voor de groep gedaan. En dat is met een notitie, hè? Ja. En, heb je Theresias gezien? Ja, ik heb hem gezien. De eerste links, ja? De eerste links. En dan de tweede rechts. En dan de eerste rechts, hoor. En dan komen we aan een baai. Hè? En die baai is gevormd als een vrouwelijke vuur. En daar, ja, daar moesten we het nog eens vragen, denk ik. Kom, ga eruit. Naar huis. Naar huis. Naar huis. Eerste links, tweede rechts, naar huis. Naar huis, naar huis. Wat een unbelievable spectacle this is, isn't it? Odysseus was kissed by a goddess and came back from the dead? Isn't that going your petit boven? Of course, real literature lovers, journalists and Greek mythologists amongst you will say, hey, wait a minute, this is not like the real Odyssea, is it? Damn right you are! This is not the book, nor film, or CD, or DVD, but the Zoe Vales the theatre adaptation that is slaying the plague totally vacant. And I can tell you, there's any flink what blank and vacant to slag. What a totally belachelijk decor, straight from the Greek origami. I am just too funny. I'm really a comedian of the bovenste plank. Even een momentje gehad. In the next episode, our heroes will have to pass the dangerous cliffs of the beautiful singing sirens. These lovely creatures were famous for singing so hard for sucking beautiful that no passing ship could resist their love call. No captain could ever keep course, and thousands of ships crashed on their rocks. But Odie had a plan again. He asked his men to slay him in the buoy and under no condition make him lose them for the upcoming 24 hours. So his mate and his muckers fulfilled their task. Then he asked them to stuff filthy laundry in their ears so none of them could hear the call of the sirens. Another dangerous mission we are about to witness right now. Good. We zijn er bij. We zijn er allebei van de Sirenes. Taxa, hoort je mij? Taxa! Jorn! Domini! Alright, het is goed. We zijn er wel. Oké, I'm ready. Wel, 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 kom. Sorry voor wat dat is. Kom. Kom. Van de sterren zijn, of tuinman op de maan. Wat is dat mee? Wil jij dat wonderen dagelijks gebeuren? Ja. Dat zonder mag, maar niet zeuren. Wil jij één zijn met alles en alles zijn? Ja, ja, alles. Een gevleugelde leeuw, oh, zeker? Of een walsende baleen? Dat ken ik niet. Leef met ons. Leef!
Ja, ik weet het. Ja, ge laat uw woorden wegen in een volle zaal. Ja, ge spreekt vol passie en het mensengemoed schiet vol. En ja, ge zijt de cleverste sterveling op de aardenbol. Kunt gij dit? Kunt gij dit? Titels zoals men spreken, maar woorden laten steken, dat de mensen smeken hun eenzaam harten niet te breken. Want wie dit met zijn woorden doet, en hij doet dat goed, wordt een woordenvloed. Ik doe ze watertanden. In alle landen laat ik met plezier mijn letter golven beuken op hun stranden. In deze, met heel zijn waterwezen, kan iedereen hier voor zijn leven doen vrezen. Vrezen? In deze? Jij hebt zeker mijn boek nog niet gelezen. Je moest eens weten wat ik heb gedaan. Wie dat ik heb verslaan. Hoeveel keren dat de volle maan boven mijn volle zeil heeft gestaan. Ik ben niet bang, ben al te lang onderweg. Hoorde wat ik zeg, niks houdt mij tegen. Geen tegenslag op brute bek, niemand houdt mij tegen. En zeker zo in een flauwe door de regen. Al die tijd is God, dat is dus van de God. Ik heb van niks of niemand iets te vrezen. Oh, die past toch op, gebruik nog uw kop. Och, de schrik van alle goden, dat is een deze. Oei, drift het hier eenmaal wat hoog in zijn bol. Vol van zijn eigen woorden, oh, vol van zijn eigen. Zou hij mij durven bedreigen? En speel ik dan wat mee, of moet ik hem doen zwijgen? Het is wel een straf, het is geen lachen. Maar zou hij even hard durven bijten als hij hier nu staat te blaffen? Ik beweegde mij met hem mee te nemen. Zo hard, zo diep, zo lang raken, tot hij alles is vergeten. Ik moet niks meer vergeten, ik heb alles al gehad. Een hele stadblad, iedereen omgekomen in een bloedbad. Bloembollen, karakollen, trollen met één oog en hypersensuele zangstolen. Ik kan alles aan, het kan niet bestaan. Of ik weet er mijn weg mee, ter Wouterzee en in de lucht. Jij kunt mij niet bedreigen, ik heb de dood overwonnen. Voor mij is dit een klucht.
Honings en het zout, dat is dus van mijn god. Ik heb voor niks of niemand iets te vrezen. Honing van de hok, gebruik hem voor mijn god. Ook de schrik van alle goden was hem deze. Een kruk, een spel, gepakken lucht. Besef jij wel wat er nog spellen gespeeld? Ik zit verveeld met die overmoed die wat je doet. Ik ga u zeven manneke en ik wil uw bloed. Die staat hier maar te razen, van zijn een hoge toren te blazen. Oh ja, hij wil scoren, hij zit erop te azen. Zijn razernij komt naderbij. Maar ik kan hem niet horen, want hij is al lang verloren. Verloren? Is dan al gedaan? Ik was toch niet begonnen? Ik wil mij laten gaan. Ik kan vreselijke dingen doen. Ik ga ze voor u niet laten. Oeps, was dat een van uw maten? Wat wilde nu dat ik zeggen? In het oog van de storm ben ik de norm. Ja, het is mijn gevecht tegen de natuur. En ik ben niet overstuur in mijn laatste uur. Ik ben in vorm en ik verkom mijn vel duur. Ik smijt, ik spreid, ik los, ik vos mijn tanden met uw ingewanden. Ik lach, ik dacht, ik wacht hier op een echt overmacht die mij vergoed verkracht. Maar dat was blijkbaar verkeerd gedacht. Hier is uw manneke, twee tegelijk. Om! Het heeft hier lang genoeg geduurd met al dat gezeik. In uw bereik sta ik u uit te dagen. Ik blijf het niet meer vragen. Vanaan of het is gedaan. Wat is gedaan? Vervelend. Hoe wat zijt gij toch hartverzakkend vervelend. Weg, weg, iedereen weg. Heel mijn eindeloos saai rotleven wacht ik op een kans om mij te meten met een mens. Weinig mans die bezig is en pinter, gelijk een goddelijke krijger. Maar al wat deze god gegund is een bange heiger. Uw zoon, hè, die wou ons doden. Wij hebben ons gewoon verdedigd met de aanval. En nu verdedig ik mij door mij niet meer te vergeten. Wat kan mij die een oog schelen? Ook al is het mijn zoon. Ik haat familie. Ik haat mijn leven. Ik haat mijn watertroon. Ik wil weten wat jij kunt. Ik wil mij meten met een man. En hem vernederen tot hoon. Voor iedereen tot hoon. Dus sta daar niet zo odysseus. Zo laf, zo lang te wachten. Val mij aan, fysiek, verbaal. Met al uw kunst en krachten. Maar weet, gewikste denkmens, gij kunt mij niet doden. Dus, als ge blijven wilt leven, dan moet ge knielen voor de goden. Nee. Nee? Wat nee? Nee, ge wilt niet vechten? Nee, ge zijt te bang? Of nee, ge wilt niet knielen onder goddelijke dwang? Nee, hier houdt het gewoon op. Gij zit gewoon in mijn hoofd. Gij doet alles wat ik er zit. Ik maak u kapot. Dat bedoel ik dus, hè? Alles wat in uw hoofd zit, doe ik. Ja, ik weet het. En ik verzin alles wat jij doet. En ik durf alles wat jij verzint. Dus hier houdt het op. Nee, bang manneke, nee. Dit is het begin. Ik maak u zot. Ik zuig het leven uit uw hersenpan. Totdat jij krijsend van ellende en zonder zin beseft dat jij nooit zult kunnen wat ik kan. Hier houdt het gewoon op, want jij zit hier niet. Jij zit hier niet. Wij zijn hier niet. Zij zijn hier ook niet. We verdringen gewoon keihard deze realiteit. Nee, we zijn hier niet. En ik weet dat ik bijna thuis ben. Ik weet dat ik het weet. Nee, we zijn bijna thuis. Ik ga naar huis. Klote Oddy. Ik ga naar huis. Ja, ik ga naar huis. Ik kan eigenlijk naar huis, want ik heb alles gedaan wat ik moest doen. Ja, ik moet niks meer doen nu. Ik ga eigenlijk naar huis. Ik smijt mijn goddelijk lijf van de boot af en ik zwem gewoon weg naar de kust. Maar eerst ga ik mijn zwaard laten zinken in de zee. Ja, want dat heb ik niet meer nodig. Ja, mijn zwaard gewoon laten zinken in de zee. Dat heb ik nooit meer nodig nu. Ik heb mijn zwaard zien zinken in de zee. Oh, ik spurt naar de kust. Ik kom eindelijk aan. Ik wandel naar mijn huis. Eindelijk ben ik thuis. Ik doe nieuwe kleren aan. En daarbuiten staat een hele menigte op mij te wachten. En ze roepen allemaal van, wat een held, zo'n fantastische kerel. Oh, de verloren held is eindelijk terug thuis. Oh, zo'n held zijn wij, en zoveel affectie, zoveel warme lijven. En oh, daar is zo'n klein kindje daar.
Oh, klein kindje, oh, zo lief, klein kindje, zo'n kindje. Zoon, ik heb een zoon. Gewerkt mijn zoon. Oh, zoon, het spijt mij zo erg. Het spijt papa zo erg dat hij zo lang van huis is geweest, maar ik kan ook niet meer weg. Ik ga niet weg. Nee, ik ben eindelijk thuis. Ik ben eindelijk thuis. Ik blijf thuis. Ik blijf thuis. Ik kan niet meer weg. Ik ben thuis. Ik ben thuis. Ik blijf thuis. Ik blijf thuis. Ik ben eindelijk thuis. Ik ben eindelijk thuis. Nee. Odysseus? Nee. Vergeef mij, ik dacht dat jij Odysseus waart. Nee. Niet dan. Wacht dan niet weg. Ik wou alleen maar Odysseus zien. Ja, die is er niet. Ja, waarom? Ben ik niet goed genoeg voor u misschien? Wie zet jij dan? Niet Odysseus, gewoon iemand anders. Iemand. Spijtig. Kunt je mij niet doen? Wat? Wat dat je met Odysseus wou doen? Ik denk het niet. Maar waarom niet? Ik denk niet dat ik iets met Odysseus wil doen. Oh, dat is spijtig. Waarom? Gewoon, dat is spijtig voor Odysseus, hè? Nee, hij weet niet wat hij mist. Nee, hij is sukkel. Nee, hij weet het niet, want hij kent mij niet. Ja, dat is waar, hij kent u niet. En mijn vader zegt, wat je niet kent, kun je niet missen. Uw vader is een heel wijs man. Ja. Ik zou u missen. Misschien, als je mij kende. Ja. Nausicaa. Ja. En die ken ik. Ik ken u ook. Oh, ik zou u missen. Wat je niet kent. Moet je niet missen. Zo spijtig voor al die zin. Nee, ik moet naar huis. Laat ons nu gewoon afscheid nemen. Er is nooit iets geweest tussen ons. En er zal nooit iets zijn, behalve dit moment. We hebben elkaar nog niet gekust. Maar ik weet dat we één vonk verwijderd zijn van die kus. Nee, ik moet naar huis. Naar huis. Breek de bijlen en laat mij gewoon dweilen. Naar huis. Odysseus! Penelope! Oh, ik heb je gemist! Ik heb je ook gemist. Ja. Nee, wacht. Jij bent nog niet klaar. Nog niet klaar waarmee? Huh? Zijn er nog zeeën die niet zonder u kunnen? Of is het Odysseus die niet zonder zeeën kan? Man, ik had vergaten vol frisse winken kunnen naaien, breien en weven. Ik heb vrachtladingen, vechtersbazen, doe janker als loop ze het even. Maar ik hield van u. Ik hou van u. Ik krijg u niet uit mijn hart. Jij werd per ochtend meer geliefd. Al was de nacht pikzwart. Ook al zuchtte iedereen, laat hem los, Penelope, laat hem gaan. Jij waart de man van mijn leven, de reden dat mijn hart bleef slaan. Zo groeide mijn hart groter. En in het midden een enorme kloof, die jij mij lief nu vullen moet. Zodat ik gesterkt word in het geloof dat ik niet voor niks heb gewacht. Als een waanzinnige, als een bezeten non, smachtend naar haar bloedgeile Messias. Mijn vent, mijn man, mijn bron. Dus zeg gewoon, ik heb je gemist, ik hou van u, meen het ook gewoon. Dus zeg gewoon,